Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De directie van autobusbedrijf Curaçao heeft gisteren laten weten dat er ook vandaag geen bussen van het bedrijf op Curaçao rijden. Gisteren begonnen de chauffeurs met hun staking omdat ze zich in de steek gelaten voelen door de overheid. Gesprekken die werden gevoerd hebben tot nu toe niets opgeleverd. Vandaag is ook het hoofdkantoor van ABC Busbedrijf gesloten, net als de informatiecentra in Punta Otra Banda. Het bedrijf biedt haar excuses aan de reizigers. Elsa Roosendaal is de nieuwe leider van de Democratische Partij. Dat gebeurde gisteren tijdens een buitengewone vergadering. Roosendaal stapte onlangs op als statenlid bij de partij MAN. De vader van Elsa, Boy Roosendaal, was jarenlang heel belangrijk voor de DP. In haar speech als nieuwe leider verwees ze naar haar inmiddels overleden vader. Verder gaf ze aan hard te zullen werken voor het welzijn van de bevolking van Curaçao. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De coronamaatregelen op Curaçao worden vanaf morgen versoepeld. Dat betekent onder meer dat de avondklok niet langer om 9 uur 's avonds ingaat, maar voortaan om 11 uur 's avonds. Minister-president Eugène Ruggenaat maakte gisteren bekend dat de nieuwe maatregelen gelden vanaf morgen. Onder meer het alcoholverbod, dat geldt voor restaurants, bars en in de openbare ruimte, wordt opgeheven. Alleen in casino's mag nog steeds geen alcohol worden geschonken. Restaurants mogen open blijven tot 10 uur 's avonds, maar er mag alleen in de buitenlucht worden gegeten. Curaçao kent een duidelijke daling van het aantal actieve besmettingen. 4 weken geleden lag de piek nog boven de 1800 gevallen. Dat is inmiddels gedaald tot 460. Op Curaçao zijn sinds het begin van de coronapandemie 19 mensen overleden. Daarbij gaat het vaak om mensen die al andere ziektes hadden. In totaal zijn er 4 vrouwen overleden, de rest zijn mannen. Dat zei epidemioloog Issy Gerstenbloed. Hij zei niet direct te weten waar dat aan ligt, maar gaf wel aan dat vrouwen, in tegenstelling tot wat veel mannen denken, daadwerkelijk het sterke geslacht zijn. Daarbij komt dat veel mannen vaak langer rond blijven lopen met klachten voordat ze naar de dokter gaan. Minister Zita Jezus Liitu van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning erkent vandaag in Extra dat het probleem van de vele gaten in ons wegdek een groot probleem is. Volgens haar komt er binnenkort snel geld vrij om de gaten te repareren en het wegdek beter te maken op Curaçao. Volgens haar ligt er een heel draaiboek klaar om de vele wegen die te maken hebben met de vele gaten aan te pakken. Statenlid voor de PAR, Yasser El Ayoubi, heeft gisteren zijn zetel officieel ingeleverd aan het parlement. Zoals het er nu uitziet, zullen aanstaande donderdag de geloofsbrieven van Emilou Capriles worden behandeld in het parlement, zodat ze kan worden beëdigd als parlementariër. Capriles stond 11e op de verkiezingslijst van de PAR in 2017. El Ayoubi heeft laten weten dat hij zich niet langer kan vinden in de ontwikkeling van de PAR in de afgelopen jaren. De politie heeft gisteren na een korte achtervolging een man aangehouden die probeerde weg te rijden toen de politie een stopteken aan hem gaf op de Winston Churchillweg. Hij zei in een verklaring dat hij dacht dat er een andere auto moest stoppen, maar volgens de politie was er verder geen enkel verkeer op dat moment. De man heeft een boete gekregen van 1000 gulden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.